Ik heb één keer een DM gehad dat iemand wilde dat ik in zijn mond poepte. Dat wilde die heel graag. En ik bedoel, hè, als dat jouw ding is, mensen in je mond laten poepen, helemaal doen. Maar ik had zoiets van, ja, ik ken jou niet. Snap je? Dan is het wel een beetje raar. Ineens een vriend die dadelijk mij DM't, hey, wil jij mijn mond poepen? Hallo. Hallo. Kom binnen. Hoe is het? Goed. Ja. Je mag naar boven. Oké, thanks. Meiden, mijn naam is Lotte en dit is mijn Pijs interview. Nou, iedere dag wel, zeg maar, ik ben wel echt een heethoofd. Ik ben wel echt een Rotterdammer die gewoon om alles kwaad kan worden, weet je wel. Dus het is eigenlijk een vraag dat ik zoiets heb van, ja, waarschijnlijk 5 minuten geleden nog. Ja, ik rijd Amsterdam en ik ben kwaad. Ja, ik kan er niks aan doen. Het is gewoon zo, ik ben er klaar mee. Ik denk alweer van, Jezus Christus, het is maandagochtend en het is hier druk, hè? Niet normaal. Ja, ik heb er echt niks mee. Ik denk wel dat het een beetje cultuur is. Als je Rotterdammer bent, dat je gewoon Amsterdam haat, zeg maar. Nu ik gewoon wat meer werk heb ook in Amsterdam. Ik snap oprecht niet waarom mensen hier zouden willen wonen. Het is hier druk. Het is druk. Het is druk. Gewoon zeg maar dat al. Het is hier altijd blaaien met toeristen die niet weten waar ze heen moeten. Niet weten wat ze moeten doen. Het is hier klein. Je kan je nergens je auto parkeren. En iedereen is uit de hoogte. Iedereen vindt zichzelf helemaal gaaf. Als ik een klus in Amsterdam heb. Zeg maar, ten eerste lopen mensen 100 jaar om een vraag heen. Dan is het bijvoorbeeld, Lotte, jij hebt je haar nu in een knotje. En ja, dat staat hartstikke mooi. Maar, en dan denk ik, zeg gewoon dat ik knot uit moet. En dat je wat anders wil met mij. Weet je wel, in Rotterdam hadden ze al gezegd van, ja, hij ziet er niet uit. We moeten het even anders doen, snap je? Even een klein voorbeeldje, maar dat. En dan denk ik, jongens, en allemaal hier blijven wonen, hè? Want we blijven lekker rustig in Rotterdam, daar niet van. Maar nee, ik snap het niet, ik snap het niet. Het is niks voor mij en dat moet ook lekker blijven. En mijn vriend heeft een jaar in Amsterdam-Noord gewoond, hè? Moet je je voorstellen, wat ik voor die jongen doorstaan heb. Ja, ik hou echt van hem. met mijn partner. Ja, als ik met mijn mannetje ben, dan is alles goed en is alles kalm en is alles oké. Okay. Ik voel ook gewoon hoe nu je erover praat, dat er ook in één keer rust bij jou naar komt. Ja, is echt. En we zijn alle twee queer, weet je wel. Dus we begrijpen elkaar gewoon heel erg. En het voelde gewoon vanaf moment 1 dat ik hem zag op onze eerste date. Toen liep ik weet niet of jullie Rotterdam een beetje kennen, maar dan heb je Eendrachtsplein en heb je Kabouter Buttplug heb je staan. Dus ik in de metro, nou, toen kom ik aan. En je hebt toch, ja, in Rotterdam heb je roltrappen, maar die gaan zeg maar alle twee de kanten op. Dus als er mensen boven zijn, gaat hij naar beneden en andersom. En ik denk, oh, als die roltrap maar omhoog gaat zijn, want anders krijg ik weer een zweetsnor. En dan de eerste ontmoeting die ik met hem heb, is zo die zweetsnor lekker over hem heen. Ik had zoiets, ja, dat was niet de bedoeling. Dus ik loop en ja hoor, die roltrap naar beneden. Ik denk, godsamme. Dus nou, ik echt zo heel rustig en gecontroleerd die trap op. Want ik dacht, niet gaan zweten, niet gaan zweten. En ik zie hem staan en ik zie zijn rug. En iets in me was gewoon zo van, dit is de rug die je altijd gaat zoeken in een menigte. En ik had zoiets van, ja, en we gaven elkaar een knuffel. En het was, ik weet niet, het klikte gewoon meteen. En zeg maar, dat was ook waar ik altijd naar op zoek was. En eigenlijk vanaf toen hebben we elkaar, ja, zijn we eigenlijk altijd samen geweest en nu zijn we 2 jaar verder en wonen we samen, zijn we verloofd, hebben we een kat en ja, helemaal gezellig. Ja. Hebben we dat niet al? Ik bedoel, draaiende dildo's, air pressure toys, zijn toch ook een soort robotjes, I guess? Maar ja, bedoel je echt een robot? Een gemensificeerd robot. Zou je het raar vinden als we straks een tijd gaan waarin echt iedereen dat zou doen? Nee, zeker niet. Nee, ja, iedereen moet lekker doen wat ze zelf willen, toch? Ik heb liever dat jij met een robot je gang gaat en andere mensen geen pijn doet, bijvoorbeeld. Want er zijn gewoon heel veel mensen met aparte fantasieën en fantasieën die gewoon not done zijn. Ja, dan heb ik liever dat je een robot opfukt dan dat je een persoon traumatiseert voor heel diens leven, toch? Dus ik heb zoiets van, als dat een oplossing kan zijn voor mensen met bepaalde gevoelens, ja, then so be it, toch? Laat het dan maar zo zijn. Maar ja, ze zijn natuurlijk ook met artificial intelligence bezig. Dus ja, misschien krijgt die robot er ook trauma van. Dus ik weet niet hoe dat werkt. Ja, ik weet het niet. Ik denk als je met je partner dat je dat dan 1 keer gebruikt. Dan denk je zo, dit was gezellig. En daarna zijn de batterijen leeg en dan staat het. En dan, ja, is dat eigenlijk ook wel prima. Hij wordt een soort kapstok, denk ik. Ja, ik weet het niet. Pff, er zijn er nog een paar. Ja, nou ja, ik krijg heel vaak de DM of ik wil trouwen met mensen. En dan heb ik zoiets van, liefie, ik ken jou niet. Ja, weet je wel. En dan weet ik ook niet van, hoe serieus is dit toch? Maar ik krijg die wel echt vaak. Oh nee, ja. En ik heb 1 keer in de DM gehad dat iemand wilde dat ik in zijn mond poepte. Dat
dat wilde die heel graag. En ik bedoel, hè, als dat jouw ding is, mensen in je mond laten poepen helemaal doen. Maar ik had zoiets van, ja, ik ken jou niet. Snap je? Dan is het wel een beetje raar. Dus ineens een vriend die dadelijk mij DM'd, hey, wil jij mijn mond poepen? Maar snap je? Dan had ik toch wel een beetje zoiets van, oké, ja, kan. Maar I don't know, ik denk niet dat ik de aangewezen persoon ben om dit aan te vragen. Ja, heel vaak heel veel seksuele dingen. Maar zeg maar, dikke vrouwen worden gewoon heel erg geseksualiseerd, toch? Dus het is vaak, gaat het over seks en dat soort dingen. En ik heb ook een OnlyFans, dus er zijn ook voornamelijk mannen die dat dan koppelen van, oh, maar dan kan ik alles tegen jou zeggen en dan kan ik altijd mijn pik naar je toe sturen of whatever, weet je wel, dat soort dingen. Dus ik vind dat al heel raar als je dat doet. Gewoon raar. Ja, mensen zijn gewoon heel raar. Dus er zitten wel rare dingen tussen, hoor. Ik zou dan terug naar het verleden gaan en dan zou ik teruggaan naar dat mijn oma nog leefde. En dan zou ik aan haar willen vertellen wat ik allemaal aan het doen zou zijn. Ja, mijn oma was zeg maar de enige dikke femme die ik in mijn familie had. Dus zeg maar, zij snapte gewoon heel erg hoe ik me voelde. En toen ik 15 was en zij was 65, toen kreeg ze een soort van kleine hartaanval. Toen moest ze naar het ziekenhuis. Maar mijn oma had echt nooit wat. Mijn oma die was nooit ziek. Mijn oma rookte niet, dronk niet, had ook nooit wat lekkers. Dus zij heeft echt alles soort van alleen maar voor andere mensen gezorgd. Nooit voor zichzelf gekozen. En zichzelf altijd weggecijferd. Maar ook gewoon in, zij is nooit gelukkig geweest in haar lichaam. Of ja, als ze afviel, weet je wel. Dan heb je even die haai, een soort van oh mijn god, ik ben 5 kilo afgevallen. Maar ja, dat komt er weer bij. Want afvallen werkt niet. Of in ieder geval diëten werkt niet. Dus zij was 65, kleine hartaanval. Nou, toen was natuurlijk heel de familie al gechoqueerd van, oh mijn god, oma die ligt in het ziekenhuis. En nou, toen mocht ze weer naar huis en toen werd ze weer gebeld van, nou kom maar terug mevrouw Van Eyck, want uw longen zitten helemaal vol met longembolieën. En zij weer terug naar het ziekenhuis, kwam er weer een scan uit en toen was het geen embolieën, maar kanker. Dus toen de longen vol en toen ook de lever, de darmen, ze zat gewoon helemaal vol met kanker. Nou ja, kanker, als je helemaal vol zit en op een gegeven moment wil je ook niet meer eten, je krijgt morfine, weet je wel. Daardoor vreet je eigen lichaam gewoon je lichaam op. En daarom was zij voor haar doen een soort van dunner geworden, zeg maar dunner dan gewoonlijk. En toen een van de laatste dingen die ze dus had gezegd was, oh, dan ben ik toch nog dun geworden. En toen dacht ik echt van, zo hoort het leven niet te zijn. Weet je wat, hoort niet dat als jij doodgaat, dat dan hetgene wat nog on the top of your mind is, is van, maar gelukkig ben ik dood. You're gonna die. Nobody cares. Nobody cares of jij zo'n kist of zo'n kist hebt dadelijk. Weet je wel? Zo van, ja, ik weet niet. Dat was voor mij echt een eye-opener. Dat ik dacht van, ja, maar dit is niet wat ik wil. Ik wil niet mijn hele leven maar dunner worden voor wat? Weet je wel? Voor wie? Voor andere mensen? Dat weet je wel? Het was voor mij zo onrealistisch en iets waarvan ik zoiets had van, als ik nu aan mijn oma vraag, ben jij gelukkig geweest, krijg ik een volmondige nee. En ik was iets van, als iemand aan mij vraagt op mijn 65, zoals ik dood leg te gaan, ben jij gelukkig gewild, dan wil ik van de daken schreeuwen dat ik gelukkig ben geweest, weet je wel. En dan in een maat 52, because fuck everyone. Weet je, waarom niet, toch? You can be fat and enjoying your life.